En dan heb ik ook hier gehoord van die grootslang waar Bobby van gepraat heeft. Dat is ook iets wat ik gezien heb. Ons het hier ver in die veld ook zo'n waterfontein. Zijn naam is Brandrivier. Nou, dat is ook zo'n vlakfontein wat ook zo naar dam inloopt. En daar het iets gebeurd met de oude vrouw. Hulle was ons niet vorige tijd niet zo opgebonden hier, zoals ons nou bij elkaar. Ons is verspreid in die veld geweest. Buiten plekken. Gewoon. Nou, hier in die veld, die kant is een plek wat hulle gezegd, kortse wervers, maar dat is maar net zo'n uitstaande plek zoals die mensen gebleven. Nou, daar had de oude vrouw gebleven. En haar man. Nou, dat is ook waar, maar dat is ver af daar in die kloof en naar die Brandrivier toe waar en is het drinkwater ook bij die fontein gekomen scheppen. Maar dat is nou een ware verhaal. Dat is niet nou maar net, dat is een ware verhaal. En die oude vrouw, zij was ook zo moestig geweest. Nou, zij toen gaan met die kinderen afgegaan en water geschept. En daar gekomen. En terwijl zij nou in die fontein zo vlak en zo plat klip, hij is niet typisch. Zet zij nou recht voor uw oog nou. Zet water schept. En toen die slang modder in haar oog ingespuugd. Al twee ogen. Maar dat is die waarheid. Zij het hier op Klipfontein gebleven. Een van die dagen het zij blind geworden. En niemand, niet dokter, niemand, kon weer haar gezicht terugbrengen. Het zij kan zien niet. Het zij baie jaren zo blind geleven en blind gesterven. Dat is nou een ware verhaal. Ik denk hier van ons, hier van die vrienden, weet ook daarvan.